vallen. Nou, dan blijven we even nog, hè? En mama, als ik wil dat ik jou met jou in Eindhoven iets eten of zo, hè? Oké. Hoi, hoi. Ik vind het interessant. Zo'n grote boot dat ik wel even willen zien. En die komt er dan niet langs. Ja, die zie je eigenlijk. Die doen ook allemaal Hier in Rotterdam. Dat kun je nog easy natuurlijk. Die, Ah, ja, dat moet ik zo weten, ja. Ja, precies. dat is een badkamer. Kijk. Dat is dus de kozijn. Heb ik hier radiators? Vloerverwarming. Zit er vloerverwarming in? Ja, ik dacht al, het moet wel door de vloer. Oké. Je Dan heb je lekker oppervlak. Dan heb je een... Het is een heel leuk concept dit. Ja? Ja. Nou, ik kom zelf uit van mijn moeder kwam uit een binnenvaartfamilie. Dus Oké. ik trek het al heel snel natuurlijk. Hè. Ja. Maar hij heeft zo binnenkant gesloten met gaten. En die heeft hem wel opgepikt. Ja. Dat zal hij niet meer verder ontwikkelen. Dus we werken bezig met een hybride auto. Die rijdt op per opslaan. En dan rijdt dat in 65. Ja. Dat is ook al een stuk. Nou ja, niet echt een voorbeeld in die zin. Maar ik kan wel zo Zuinig wil de meeste auto's. Ja, Dat moet je wel weten. dat weet je wel. Dat is ook wel dat ik kies op, hè.